Hallo lieve waterman, leuk dat jullie weer kijken. Dit is een reading voor de laatste 2 weken van februari. Ik hoop dat alles goed en wel met je gaat, dat je gezond mag zijn en heel erg gelukkig mag zijn. We beginnen zo meteen met de Earth Magic Deck, te kijken wat de energie is voor de laatste 2 weken van februari 2021. Ik wil jullie bedanken voor de vele likes, jullie steun op dit kanaal. Middels de vele positieve berichten, maar ook de volle vertrouwen die jullie geven. Middels de abonnees, dat jullie me kunnen blijven volgen. Heel fijn. Mijn dank is groot daarvoor. Ik wil ook de nieuwe mensen van harte welkom heten. Kijk even of deze reading met je resoneert. Zo niet, kijk dan ook eventjes naar je ascendanten. Dan kan het goed zijn dat dat beter met je resoneert. Het is handig om je te connecten en jouw energie op dit kanaal te verbinden met jouw energie met dit kanaal te verbinden. En dat kan je het beste doen door je te abonneren. Bovendien hoef je dan niks meer te missen, want dan krijg je ook vanzelf een berichtje wanneer er weer nieuwe readings online komen. Nou, we gaan maar starten. Daar zijn jullie natuurlijk op aan het wachten. Angels, Archangels, Spirit Guides, Ancestors. Welke kaarten mogen er voor de Aquarius uitkomen? Voor de Waterman. Nou, dan gaan we gelijk al 2. Hoppatee. We willen praten. We hebben allereerst de DNA Karma kaart. Die kwam er, als ik het goed heb, ook uit voor de, ik dacht de ram, maar in ieder geval de vuurtekens en de steenbok. Dus Aquarius, kan ook zijn dat jij de steenbok of ram in je ascendant hebt. Karma, DNA. Nou ja, je bent gegroeid. Je bent ook vaak getransformeerd en je hebt dankzij die transformatie heb je al heel veel karma kunnen opschonen. Je mag het ook dharma noemen natuurlijk. En dus je hebt al het een en ander doorbroken wat voor ouderen nog niet gelukt is. En je mag nog meer van die karma weg gaan breken. En je gaat ook nog een torenmoment krijgen. Nou, dit hoeft niet negatief te zijn. Het kan ook heel positief zijn dat je ergens een doorbraak in krijgt. Of dat je een ingeving in krijgt waardoor je, of bijna zelfs een openbaring waardoor je dus het besef hebt dat je dingen gaat herkennen. Of juist dat je bijvoorbeeld tijdens een droom dat je ontwaakt en dat je doorkrijgt van, goh, ik moet daar op letten. Of dat je ineens de verbanden ziet. Of dat je ineens ziet die cyclus waar je in vast zit. Dat soort zaken. Kan allemaal aan de orde komen met deze toren. Het is ook maar net voor wie het is. Het is tenslotte een algemene reading. Dus daar kan ik meerdere kanten mee op. Bovendien krijg ik ook altijd meerdere verhaallijnen door. Om het een beetje luchtig te houden, heb ik voor vandaag gekozen voor de Ananka's Wise Cards Spirit. Mag ik een kaartje op die Karma kaart voor onze lieve waterman. Nou, komt er meteen uit. En mag ik ook een kaartje op die Vulcano. Dank u. Nou, op de Karma kaart krijg je een kaart nummer 7. Dat staat vaak voor een goddelijke kaart of voor dat je in connectie staat met het goddelijke, met het universum, met de kosmos. When you give to others, you get twice as much in return. Dus op deze kaart liggende, dan denk ik toch aan van als jij dus heel veel goede karma uitstraalt. En in dit geval gaat het hierom van als jij aan anderen geeft, dus het beste voor aan anderen wenst, altijd goed en klaar voor anderen staat, altijd
een luisterend oor biedt, altijd hulp biedt op een of andere manier. Maar ook als jij ziet dat een ander het moeilijk heeft en je hebt er eigenlijk niet zo'n fijne connectie mee, dat je toch die persoon heel veel liefde en healing toewenst. Dat is de manier om een goede karma op te bouwen. Nou moet je dat natuurlijk niet iedere dag gaan manifesteren omdat je denkt, nou dan bouw ik goede karma of dharma op. Nee, dat moet wel natuurlijk vanuit je hart komen, dat moet oprecht zijn. Maar voor de groep waar ik nu over praat, dat zijn de watermannen. En ik ken eigenlijk geen andere waterman dan een waterman die altijd graag zijn of haar hulp wil aanbieden aan alles en iedereen. Jullie hebben dus heel veel goede karma gemanifesteerd door goed te zijn voor anderen, ook aan goede doelen te geven, nou ja, noem maar op allerlei manieren. En nu gaan jullie met deze karma kaart gaan jullie het een en ander terugkrijgen. Dus dat is heel erg mooi. Ik zit even naar mijn vingers te kijken. Ik heb net wat aangestoken en ik zie dat ik nou een beetje zwart op mijn vingers heb. Maar dat terzijde. Dus we hebben die vulkaankaart. Daar hebben we de harten 9 op. In true friendship, the sense of togetherness multiplies. In echte vriendschap zal het samen zijn zich vermenigvuldigen. Het kan dat je plotsklaps, dat je doorkrijgt of voelt dat, dat je een vriendschap hebt waar je ineens meer voor gaat voelen. Misschien dat je daar verrast van bent of verrast bent van de diepte van de gevoelens die je hebt voor een wederzijdse vriend of vriendin. Ik zeg wederzijds, wat ik daarmee bedoel is, ja, soms dan moet ik de dingen die ik doorkrijg zo snel vertalen. Wederzijds bedoel ik van, er is een vriend of vriendin waar jij heel veel gevoelens voor hebt en dat is wederzijds. Daarom komt dat er zo raar uit. Neem me niet kwalijk. Dus deze vriendschap, die wordt door jou heel erg diep gevoeld, maar die ander voelt net zo diep voor jou. Het is dus wederzijds, zo moet ik het zeggen. Soms ga ik nog sneller dan het licht. Eens even kijken, wat gaan we nu voor dek pakken? De nalatenschap van de tarot der goden. Angels, archangels, spirit guides, ancestors. Wat mogen we nog meer weten over die positieve karma die opgebouwd is? Die wij nu gaan terugkrijgen in veelvoud voor onze watermannen. Even kijken, je hebt het wiel, je hebt de koning van munten, je hebt de schildknaap van staven en je hebt de wereldkaart. De pas, oh, pak er gelijk twee. Door de passie die jij voelt voor een ieder die met jou in connectie staat, en dat zijn wij natuurlijk allemaal, ben jij, zie jij het grote perspectief en heb jij het gevoel ook, wij moeten met z'n allen samenwerken, de schouders eronder, want het grotere doel is liefde, harmonie, evenwicht voor alles en iedereen. En omdat je dat doorziet, gaat het wiel voor jou in positieve zin draaien. Zij zien dat jij het een en ander gegeven hebt. Dit is zowel letterlijk als figuurlijk, qua energie, maar ook qua hulp. Wat ik net zei, luisterend oor. Misschien mensen geholpen op financieel gebied. Die gebied die bijvoorbeeld iets wilde gaan opzetten. Dan heb jij iemand een financiële boost gegeven.
Of dat jij iemand mentaal een boost hebt gegeven. Kortom, jij hebt vanuit je hart heb jij gegeven. En dat heb jij vanuit jouw liefde gedaan. Vanuit jouw passie, vanuit het gevoel. Echt oprecht gemeend. En dat heeft een ander gesterkt. Je ziet ook, je mag nu gaan ontvangen. Jouw armen zijn geopend. Alles wat jij gedeeld hebt, wat jij gegeven hebt, komt nou allemaal naar je terug. Dat cirkelt al om je heen. En jij mag die armen gaan openen. En één voor één mag je dat allemaal gaan ontvangen. Ik zit even te kijken, hij heeft ook hier een tasje. Dus misschien dat je het al aanvoelt, dat je het een en ander mag gaan ontvangen. Want ja, je hebt je tas al bij om de dingen in te gaan verzamelen. Maar ook weer wat jij dus verzamelt, wat je dus krijgt, dat ga je ook weer uitgeven. En dat is eigenlijk ook hetzelfde als... jij weet hoe het werkt. Jij weet van... dat is net als het manifesteren van geld. Heel veel mensen denken van, nou, ik moet gaan sparen. Nee, het beste is eigenlijk om uit te geven. Natuurlijk binnen de grenzen die voor jou natuurlijk reëel zijn. Maar op het moment dat jij geld uitgeeft, komt het geld ook weer terug. Want het is energie. Dat werkt hetzelfde met positieve karma. Als jij goed voor anderen doet, door lief te zijn, door beleefd te zijn, door complimenten te geven... Door kleine gebaren die groot zijn te geven. Door aandacht, luisterend oor, geld. Eens een keer voor iemand lekker koken. Iets goed terug te doen voor het milieu. Bijvoorbeeld een boompje planten. Of dat soort zaken allemaal. Dat werkt terug. Wat jij geeft, krijg je in een veelvoud weer terug. En zeker als dat vanuit het hart gebeurt, dan mag je dat weer terug ontvangen. Nou, dat zien we hier heel duidelijk. Het is nu jouw tijd om die armen te openen en alles te mogen gaan ontvangen. Heel mooi, lieve waterman. We gaan gauw eens even kijken naar die vulkaan. En die ware vriendschap, die misschien dan wel tot iets heel moois gaat uitgroeien. Ik heb op dit moment wordt er gewacht. Het kan goed zijn dat er even stil is tussen jullie. Maar misschien wordt er wel gewacht op een juist moment. Totdat het moment daar is om weer iets heel leuks te gaan doen samen. In ieder geval om samen gezellig te samen te zijn en plezier te hebben. Dat moment wordt nu even afgewacht. Ja, er zijn gevoelens, hè, ridder van kelken. Je wilt dat ook graag delen met de ander. Je weet dat dat het een en ander gaat losmaken in de ander. Maar jij kan dat niet langer meer voor je houden. Dus je moet je hart gaan openen. Je moet het kwijt. Je loopt er al langer mee. En dat mag je gaan doen. Dus positieve karma of dharma. En ook nog eens dat jij voor een bepaalde vriendschap. Of die toch iets meer is geworden in de loop der tijd. Dat wil jij graag gaan openbaren. Daar wil je open en eerlijk over zijn. En ik versprak me net al dat het wederzijds is. Dus je hoeft je nergens zorg om te maken. Maar het is een last voor jou. Je loopt er al langer mee. En je weet van, ik moet dit delen. Het moet uit mijn hart. Ik moet mijn hart laten spreken.
Heel mooi, lieve Waterman. Ik wens je heel veel succes mee. Geniet van de mooie dingen die naar jou terugkomen. En geniet ook van de liefde die mag gaan bloeien tussen jou en die goede vriend of vriendin. Heel veel liefde en licht. Namaste.